Waarom bepaalt tactiek? Mag ik nog een keer de techniek? Nee, dus het publiek kunt ja, nou, en dan met 20 rollen. Ja, oké. Heringen in het zoer zie ik hier of zo? Meisje, ik ben een zeehond. Door heel natuurlijk beschikking. Maar dan moest de peer even vragen, want hij is met Peer, moest die peer gegaan? Alsjeblieft, microfoon heel even erbij houden, peer. Wat is het vooral dan? Hier heb ik hier nog anekdote over. Ik speel namelijk ook in de Harmonie van Haarlem. Ja. En ja, inderdaad. En voor bestoken 100 jaar en heb ik die idioten zoiets gekregen bij dat feest dat 100 jaar bestaat te spelen. Zo zeggen we het zo doen. En we houden eigenlijk binnen de WW-band al een gewoonte ontwikkeld om dingen op het publiek te gooien. Dat is een glas met levende kippen, die verzoet. Die dingen gevraagd. En dat Partij van de Dieren, die heeft ons in de staatsgrond in ontdekt. En toen zitten we met gebraden kip gegooid. Ja, dat was niet helemaal. Dat was prima, maar dat kwam afgekloven weer terug. En toen houden we van die emmertjes met zoere heren. En die gingen in het publiek. Die hebben weer in handen hadden voor die publiek rijkelijk ingesmeed. En het was geweldig. Die kwamen terug. Maar dan moest je je voorstellen, de dag erna hadden we een receptie met jubilaris en de burgemeester en allemaal dikke pieven van Kerkhof. Die kwamen door die tent in. En die visjes die hingen allemaal boven in de span. In het span. En de zon die sting erop. Dat is een visje wat toch gebeurt. Dat is toch goed. Dus allemaal visualiseren. Ik begon toch even door met de dames, de drijvende krachten achter. Als ik nu dit soort verhalen hoor, ik kijk met 30 jaar terug, denk je niet. Het is niet van wat zich er allemaal in afgespeeld en welke leuke verhalen er allemaal zijn geweest en wat er allemaal gebeurd is. En het wordt complete chaos, maar eigenlijk altijd met een hele hoop lol, plezier en humor. Ja, de bustoer en de duurster, waren ook nog erg briljant. Want de eerste was 20 jaar toen liet die bustocht in de duurster. Nou, gewoon de terugweg. Dan pakten ze met de microfoon van de buschauffeur en die gingen dan toeristische rondleidingen. Ik had even snel een t-shirt als het en dan komen er kort op neer dat als je nu links van je kijkt, dan zit je niks. Rechts van niks. Is het ook minder?